Nou, hallo allemaal, dit is Perry Winkel van Perry7.nl en ik heb een aantal dingen voorbereid voor het nieuws. Dus in het kader van gewoon nieuws. Waar we naar gaan kijken, dat is een publicatie via Elsevier. En daar heb ik hier een dingetje opgezocht over het Kalerki-plan. Hier zie je wat meer, maar dan via Wiki. Deze heb ik er even bij gepakt. Over deze film. En even kijken of ik hem. Ja, ik kan ook hier gaan starten, dus dat klopt allemaal. En dan heb ik hier nog iets van een nu jij. Maar dit is denk ik dan niks. Denk ik. Ja, misschien straks nog wel. Maar hier, dit is een hele leuke. Toki Oma valt moslima aan bij bushalte in Zutphen. Dit is dan het dingetje. En die moeten we ook hebben. Die wil ik dan eigenlijk aan het begin hebben. Oh, doe ik nou weer. Vandaag. Check. Ja, goed zo. Nou, we beginnen bij het begin. En dat is dus deze. En dan beginnen we hier. En ik start even het filmpje. Ja. Gaan we even luisteren met z'n tweeën. Met z'n drieën. Met z'n vieren. Oh, ik hoor niks. Oh, wacht even. Not goed. Die komen met de ridicule argumenten aan waarom die Unie zo belangrijk zou zijn. En tegenstanders komen ook met ridicule argumenten aan. Tuurlijk. Even opnieuw, ja. Dit hele stukje duurt 1 minuut 46, dus. Wat is nou weer gebeurd? Mijn audio de hele eruit. Tijd voorstanders, ja, van de Europese Unie die komen met ridicule. Nou, als dit maar goed gaat, mensen. Ja, ook dat is onzin. Je ziet dat de hele tijd voorstanders van de Europese Unie die komen met ridicule argumenten aan waarom die Unie zo belangrijk zou zijn. En tegenstanders komen ook met ridicule argumenten aan. Tuurlijk is er niet per se oorlog als er geen Europese Unie is. Wat je wel kan zeggen is dat de NAVO een hele belangrijke rol heeft gespeeld. En daarmee eigenlijk Amerika met hun atoombom. Als kernmacht hebben zij het westen van Europa in eerste instantie beveiligd. En nu een groter deel van Europa. Dat wordt de facto door de Verenigde Staten beveiligd. Je zou zelfs andersom kunnen beweren dat het bestaan van de Europese Unie een recept is voor oorlog. Want we hebben gezien dat in de Europese geschiedenis dat er talloze rijken zijn geweest. Het Romeins Rijk, Napoleontisch Rijk enzovoort enzovoort. Het Derde Rijk. Die zijn altijd door geweld uit elkaar gevallen, mede door interne druk. Je ziet het nu ook, dat als de Europese Unie te groot wordt en als er ongecontroleerde gebeurtenissen zijn, zoals massale immigratie, belt in plaats van dat het leidt tot vrede. Dit zijn overdreven reacties van mensen die volgens mij zichzelf in het nauw gedrukt voelen. En dat lijkt me niet verstandig, lijkt me eerder schadelijk voor de Europese Unie. Als dit soort uitspraken worden gedaan. Want heel veel mensen aan de keukentafel die misschien wel pro-Europese Unie zijn, die denken, nou wat overdrijft zo iemand nou? Dat was hem. Nou, wat je nu hebt gehoord, dat zit logisch gesproken, deugt dat voor geen meter. Het slaat helemaal nergens op. En om dat even uit te leggen, moeten we het filmpje nog een keer gaan kijken. Maar dan ga ik hem eventjes stoppen elke keer. En bij stilstaan wat deze man zegt. Kijk, hier beginnen ze mee. Dus er staat hier, het enige alternatief voor de Europese Unie is oorlog. Nou, dan moet je even over nadenken wat nou de logische constructie is. En ze zeggen dus, in deze zin staat, dat als je geen oorlog wil, dan moet je voor de EU zijn. Want dat is namelijk het enige. Hé, hey, wat nou? Als je geen EU doet, dan krijg je zonder meer oorlog. Dat zeggen ze eigenlijk. Dus het enige alternatief voor de Europese Unie is oorlog. Geen EU, dan krijgen we oorlog. Oh ja, joh.
Ja, ook dat is onzin. Je ziet dat de hele tijd voorstanders van de Europese Unie die komen met ridicule argumenten aan waarom die Unie zo belangrijk zou zijn. Hoorden jullie dat? Daar versprak hij zich. Hij had het over ridicule argumenten. Ik spoel hem niet terug, vind ik een beetje saai, maar hij zei ridicule. Zijn en tegenstanders komen ook met ridicule argumenten aan. En dan zegt hij wel het woord ridicule goed bij de tegenstanders. Dus de voorstanders zijn ridicule of zo. De tegenstanders zijn ridicule. Ja, het zal wel. Natuurlijk is er niet per se oorlog als er geen Europese Unie. Nou, en deze moet je eventjes goed lezen. Natuurlijk is er niet per se oorlog zonder EU. Ja. Nou is het een zin met twee ontkenningen. De eerste zin begreep ik al niet. Want waarom krijg je oorlog als je geen EU hebt? En laten we wel wezen. De EU, dat is niets meer dan een ambtenarenapparaat die ons gaat lopen vertellen hoe vaak we onze kinderen moeten laten vaccineren. En die dan zegt dat bijvoorbeeld het provinciehuis van Noord-Holland, dat die een foute aanbesteding heeft gedaan voor de aanschaf van een aantal nieuwe koffieautomaten. En dan komt er een ambtenaar vanuit Brussel, die gaat helemaal naar Zaandam en die gaat zeggen, foei, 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 nooit meer doen hoor. Dat is de EU. En meer niet. En als je nou zegt, kijk, niet per se oorlog zonder EU, dan zeg je dus geen oorlog zonder EU. Ja. Geen oorlog zonder EU. Oftewel, oorlog met EU, dat hoort erbij. Wat je wel kan zeggen is dat de NAVO een hele belangrijke rol heeft gespeeld en daarmee eigenlijk Amerika met hun atoombom als... Kijk, Amerika met hun atoombom, dat is ook leuk. Ik bedoel, er is een non-proliferatieverdrag afgesproken en dat betekent dat naties mogen over een atoombom beschikken, maar ze mogen die atoombominformatie niet doorspelen aan andere landen die het non-proliferatieverdrag niet getekend hebben. Dus dat niet iedereen zo dadelijk met atoombommen gaat gooien. Nou, Israël heeft nog nooit dat verdrag ondertekend. En die hebben een atoombom. Kernmacht hebben zij het westen van Europa in eerste instantie beveiligd en nu een groter deel van Europa. Dat wordt de facto door de Verenigde Staten beveiligd. Dat is helemaal niet waar. Wij worden niet beveiligd door de Amerikanen. De Amerikanen, dat is een Amerika, het project Amerika, dat is van de paus. En dat was bedoeld om een enorme militaire macht te creëren, die de hele boel zou onderlopen. Je kan ook moeilijk volhouden dat Amerika de Irakese bevolking beschermd heeft. Of dat Amerika de bevolking van Afghanistan zo goed behandeld heeft. Of wat Amerika gedaan heeft in Libië. En wat Amerika momenteel doet in Syrië. En weten we nog de inval in Zuid-Ossetië van 8 augustus 2008? Daar zat ook Amerika achter. De militairen van de paus is dat dan natuurlijk, hè? Je zou zelfs andersom kunnen beweren dat het bestaan van de Europese Unie een recept is voor oorlog. Want we hebben gezien dat in de Europese geschiedenis dat er talloze rijken zijn geweest. Kijk, en hier haalt hij twee dingen door elkaar. Het bestaan van de EU is recept voor oorlog. En dan zegt hij van ja, want in Europa is heel veel oorlog geweest. Ja, dat klopt. Toen het nog geen Unie was. Want niemand had ruzie met Duitsland totdat de paus het zat was. En de paus is toen die oorlog tegen Duitsland begonnen.
En dan gaat hij hier opdreunen. Dan gaat hij hier een aantal dingen achter elkaar noemen. Laten we er even naar hem luisteren. Rijnsrijk, Napoleontisch Rijk, enzovoort, enzovoort. Het Derde Rijk. Kijk, hij noemt er nu drie, hè? Het Romeinse Rijk, het Napoleonitische Rijk en het Derde Rijk. Nou, laten we deze even op een rijtje zetten. Wat was het Romeinse Rijk ook alweer? Nou, het Romeinse Rijk is hier een paar honderd jaar voor onze jaartelling naar binnen gekomen. Die hebben zich in Noord-Italië, in de buurt van Rome, en daarom heet het ook Romeinse Rijk, hebben ze zich gevestigd. Dat ging goed tot ongeveer 300, want dan kregen ze ontzettend last van een beweging onder het volk. En die noemden zichzelf christenen. Ik weet niet of nou, het christen is natuurlijk een Nederlands woord, maar Christians of weet ik hoe. Christostinos, weet ik wel of ze Grieks praten of zo, of Armeens. Dus je had rondom de Middellandse Zee, in Israël, in Turkije denk ik ook, en in Griekenland, en in wat we nu Italië noemen, maar ook in Noord-Afrika, had je dus, wat noemen we nu, de vroeg-christelijke bewegingen. En in totaal hadden ze iets van 32.000 citaten. Enorm veel geschriften. Zonder copyright natuurlijk. En die werden allemaal gedupliceerd op de hand. Want ze hadden toen geen boekdrukkunst. Die werd pas later uitgevonden. En die circuleerde gewoon onder de mensen. En Jezus, dat verhaal, die mythe. Dat echte orthodoxe christenen die vinden het vast niet fijn dat ik mythe zeg in dit verband. Maar ik zeg het gewoon om het iets toegankelijker te maken voor iedereen. Maar het verhaal van Jezus, dat is het verhaal van een mens die zich niets aan laat leunen. Jezus was een mens en die dacht voor zichzelf. Nou, dan kregen ze zo ontzettend, want ze hebben geprobeerd om die christenen naar één voor één om te leggen, maar ze hebben gewoon ontdekt dat als ze één christen omlegden, dan kwamen er 10 voor terug. Dus dan dachten ze, kut. Shit, zullen we maar zeggen. En toen zijn ze een nieuwe strategie begonnen en dan gingen ze het spelen via de religie. En toen hebben ze de Romeins Universele Kerk opgericht. En om de mensen voor de gek te houden, hebben ze het woord universeel niet gebruikt, maar dan gebruiken ze het Griekse woord katholiek ervoor. Dus de Romeins-Katholieke Kerk. Maar dat is gewoon de Romeinse, universele of alomvattende of globale Kerk. En ik kwam in 325, was dat allemaal bezegeld met het concilie van Nicea. Rond het jaar 500 waren we totaal onder de voet gelopen. Toen kreeg je rond het jaar 1517 ongeveer, pak een beet, kwam de reformatie tot stand. En dat was een opstandbeweging, een protestbeweging tegen de katholieken. Tegen die Romeinen, tegen dat Romeinse Rijk. Nou, die werd natuurlijk met harde hand onderdrukt. En dat gebeurde middels de sociëteit van Jezus. Dat ging een tijdje, nou, zullen we zeggen, goed. En toen kwam er gedonder binnen de katholieke toestanden. En er ging Napoleon werd aangewezen. En dat was waarschijnlijk vanuit de Jezuïeten, om wat te gaan doen aan de paus. Dat was alles. Het was een interne strijd binnen de katholieke kerk. En de katholieke kerk, de katholieke, dus de Romeins universele kerk, die had zijn oorsprong in het Romeinse Rijk. En hij doet alsof dat Napoleonitische gebeuren iets heel anders was. Nee, dat was precies hetzelfde. Napoleon die staat ook heel vaak afgebeeld met zijn rechterhand weggestopt onder zijn linkerschouderpand, jaspand. Hè. Had hij zo'n handje voor zijn borst en zijn handje zie je dan niet. Hè. Er zit zijn hand bij zijn hart, zullen we zeggen. Daar kan je het aan herkennen. Hè. Die was one of the in-crowd. En het Derde Rijk, daarmee bedoelt hij dat Rijk van Adolf Hitler. En Adolf Hitler stond onder controle van de paus. Van de Romeins Universele Kerk. De Romeins Globale Kerk. En dus het Romeinse Rijk. Dus hij noemt 3 verschillende dingen, terwijl we het hebben over 1 fenomeen. En dat fenomeen wil graag Europa hebben. Kijk, wij als
mensen gewoon. Wij maken ons druk over de schoolprestaties van onze kinderen. En is de supermarkt wel open vandaag? We moeten de A12 op, maar er is een wegverbouwing. Dat zijn onze problemen. Het probleem van deze meneer, Jelte Wiersma, is dat hij een voorstander is van het onderwerpen van Europa. Hij is bezig met het spelen van een potje risk. Ja, en mensen pikken dat niet. Die zijn altijd door geweld uit elkaar gevallen. Mede. Dat is dus niet waar. Want dat Romeinse Rijk, het is nog nooit uit elkaar gevallen. In ieder geval de afgelopen, zolang het bestaat, is het nooit uit elkaar gevallen. We zijn altijd gewoon doorgegaan. Maar toen Maarten Luther in 1517... met zijn 95 declaraties kwam, hoe noemen we dat? Declamaties. Declarations. Zijn 95 stellingen. Ja, toen hadden ze wel eventjes een probleem. Maar ze hebben die protestante beweging, die mensen die in opstand kwamen tegen die vieze vent met die vieze vissenhoed op zijn hoofd, en al die priesters die kleine kinderen misbruiken, en die daar niet voor gestraft worden, hè? Want is het je al opgevallen dat we weten inmiddels van tienduizenden gevallen. En het enige wat ermee gedaan wordt, als je mazzel hebt, dan krijg je 30.000 euro voor het feit dat je een paar jaar lang in je reet bent geneukt. Tegen je wil. Dat is goedkoper dan dat ze een manueel schotwalt. Gewoon als je gewoon een hoertje neemt. Gewoon zo'n jeugdhoertje, die ga je 5 jaar lang iedere dag in zijn reet neuken. Wat denk je dat dat kost? Op de markt. En een priester arresteren? Nee, dat doen we niet. Die priesters die gaan zich te buiten aan wat ze maar willen. En als ze dan betrapt worden, dan gaat de kerk eerst proberen om degene die die priesters aanklagen, om die in de gevangenis te zetten, om de mond te snoeren, getuigen te vermoorden, zeg het maar. En als het allemaal niet lukt, dan betaalt de katholieke kerk, die Romeins universele kerk, die betaalt alle schade. Nou, hoeveel motivatie is er dan voor een universele priester, hè, van de Romeins universele kerk, hoeveel motivatie is er dan om met zijn poten van die kleine kinderen af te blijven? Nou, helemaal nul. Want de paus, die betaalt voor alles. En als het echt te heet onder de voeten wordt voor een bepaalde priester, dan wordt hij gewoon verplaatst naar een andere plek. Waar ze ook kleine kinderen hebben. Dan ga je maar andere kleine kinderen neuken, waar ze jou nog niet kennen. Dat is onze katholieke kerk. Door interne druk. Je ziet dat nu ook, dat als de Europese Unie te groot wordt en als... Als de Europese... Nee, dat staat helemaal niet goed. Europese Unie te groot. Dat moet staan Europese Unie te groot. Of Europa... Of Unie, spatie, Europa te groot. Ik vind Europa helemaal niet te groot. En die Unie, ja, die wel. Ja. Want die is groot, jongen. Daar werken ik weet niet hoeveel mensen. En dat kost klauwen mijn geld. En wie moet al dat geld verdienen? Hè? Wie moet de place gaan schoonmaken voor al die ambtenaren? Ja, dat zijn wij natuurlijk, hè? Maar als goedmakertje mogen we dan onze kinderen laten verkrachten door al die medewerkers, hè? Die allemaal natuurlijk die priesters beschermen. Als er ongecontroleerde gebeurtenissen zijn, zoals massale immigratie... Kijk, ongecontroleerde gebeurtenissen, zoals massale immigratie. Jullie hoorden het, hè? Nou, dat is echt niet waar. Dit is een zoekresultaten die je dus krijgt als je dit intypt, Kalerki plan. Dit is er eentje van Alex Jones. Nou, Alex Jones weet ik ook verder niet, niet dat ik daar per se heel erg een fan van ben. Maar Alex Jones, die weet wel van de geschiedenis. En het gaat hierover. Dit was een of andere graaf, een count. En die heette zo, Richard Koudenhoven Kalergi.
En die is gestorven in 1972. Toen was ik 13. En zijn familielijnen die gaan terug naar de Byzantijnse adellijkheid. En via de Venetiaanse aristocratie. Nou, Venetië, dat ligt boven Rome. Maar you believe me, dat is één pot nat. Dat Kalerki-plan. Het is weer zo'n mooie reclame. Dit is Alex Jones trouwens, voor degene die niet kennen. Er staat wel wat, hoor. Het is echt niet dom om af en toe even bij Alex Jones te gaan kijken. Want dan zie je weer eens wat. En dan gaat het om dat boek. Wanneer is dat geschreven, dat plan? Hè? En dan pak ik even de wiki erbij. En hij heeft hier, ik heb het echt nog net gelezen. Doepadum. Waar staat hij nou? Waar staat het ding? Even kijken, mensen. Ja, hier is hem. 1923. En het idee van het plan is om Europa vol te pompen met mensen van andere culturen. En zo de Europese hegemonie te breken. En op die manier, als je die Europese hegemonie maar weet te breken, kan je dus makkelijk de leiding overnemen. Dus het is totaal niet zo dat we het hier hebben over ongecontroleerde gebeurtenissen. We hebben het hier over de uitvoering van een plan. Een plan wat ongeveer 90 jaar geleden, ongeveer een eeuw geleden, al is opgesteld. En bedacht dus ook. Dus Jelte Wiersma, die is EU-correspondent voor Elsevier, die zit hier gewoon... Leren leidt tot geweld in plaats van dat het leidt tot vrede. Dit zijn overdreven reacties van... Kijk, die massale immigratie die momenteel plaatsvindt, dan krijg je dus een clash van cultures. Een clash, een botsing der culturen. En ik merk dat ook. Er zijn hier in Arnhem al een aantal kroegen waar ik gewoon niet meer kan komen. Ik heb een dochter, ik heb ook nog een baan. En ik kan het me niet veroorloven om op een donderdagavond in elkaar getrimd te worden. Omdat ik jenever aan het drinken ben. En een of andere Mohammedaan, die ergert zich daaraan. Ja, ja. Dus daar krijg je geweld van. Dat is geen overdreven reactie, dat is gewoon zo. Mensen die volgens mij zichzelf in het nauw gedrukt voelen. Kijk, dat is mooi. Dus hij heeft zoiets van... mensen die zich in het nauw gedrukt voelen. En dan steekt hij zo zijn tong naar voren. Ja, inderdaad. Laatst liep ik na een avondje schaken. En het was laat geworden. Het was 12 uur geworden of zo. Lekker doorgeschaakt. Met een paar vrienden in de kroeg. We hebben een schaakclubje. En dan pak ik de kortste weg naar huis. En dat loopt gewoon door een steegje heen. Dan kwam ik 3 van die bondkraagjes tegen. Van een jaartje of 20 of zo. Of 25, zoiets. En die gingen allemaal seksueel getinte opmerkingen naar mij roepen. Nou, kijk, dat soort apengedrag, dat is niet zo dat voor mij een... dat ik dat vervelend vind omdat ik niet lekker in mijn vel zit. Ben jij gek? Ik had een avondje fijn geschaakt en die eikels die gaan mij een beetje alsof ik een... Nou, godverdamme. Of laat ik het anders zeggen... Als die mokrootjes, of hoe ze ook maar genoemd mogen worden, maar dat soort tuig, als dat die vrijelijk in de rondte mag lopen, ik vind het best. Maar dan mag ik een luga. Hè? Concealed, dat betekent verborgen. Dan moet ik gewoon naar het politiebureau kunnen stappen en zeggen, mag ik even aangifte doen? Blablabla. En dan krijg ik een briefje, en dan ga ik naar Hes van Zweden, met de wapenwinkel hier om de hoek, en dan koop ik een gun. En gewoon een 9 mm. En dan gewoon een goedkope. Voor mij wat een HS200 of zo. Voor €250. Dan knal ik ze zelf al dood.
Door nu durven ze mij nog niet aan te vallen. Want toen ze mij belaagden in het steegje, had ik mijn sleutelbos al als een soort boksbeugel, een knuckle-picks of zo. Ik ga voor de ogen en dan voor de oren. In ieder geval het hoofd. Ja, die jonge jongens zijn met z'n drieën. En ze zitten ook op kickboxles. Dus, kickboxles. Geef mij maar een gun. En dat lijkt me niet verstandig. Lijkt me eerder schadelijk voor de Europese Unie. Als dit soort... Kijk, het interesseert me geen fok, de Europese Unie. Wat maakt mij dat nou uit? We hebben toch Europa? En als ik op vakantie ging naar Frankrijk, dan heb je gewoon een paspoort en dan word je gewoon gecontroleerd en dan mag je Frankrijk binnen. En als je in Frankrijk misdraagt, ga ik dan vanuit, en je wil weer terug naar Nederland, dan zegt de douane van, hé, maar jij hebt nog een aantal verkeersboetes openstaan. Jij mag het land niet uit. Je gaat eerst betalen. En je hebt een vrouw verkracht, ja, dan kom je helemaal het land niet uit. Dan ga je de bak in. Dat is gewoon, iedere natie die zorgt gewoon voor zijn eigen dingen. En als je in Albanië gewoon gratis vrouwen mag verkrachten, dan moeten die Albanese dan maar lekker zelf weten. Is natuurlijk niet zo, hè? Maar stel. Maar hier in Nederland mag dat niet. En er zijn misschien wel landen waarin je al beticht wordt van vrouwenverkrachting als je er alleen maar ongewenst in de billen knijpt. Ja, is dat maar zo. En als jij zoiets hebt, ja, maar ik knijp heel vaak vrouwen in de billen in de bus, want daar kan ik niks aan doen, want het is Mohammed geloof. Nou, dan moet je niet naar die landen in Europa gaan, waarin dat niet mag. En doe je het toch, dan ga je de bak in. Als ik naar Saoedi-Arabië ga en ik ga er op straat whisky lopen zuipen, dan ga ik ook de bak in. Zie je ook. En die stomme EU, die zit alleen maar te... We moeten aardig zijn voor de moslims, want... Mohammedanen bedoelen ze daarmee, want moslim is geen Nederlands. Mohammedanen heten die mensen. Maar hij zit bij de EU, hij weet toch helemaal niks van Nederlands? Uitspraken worden gedaan, want heel veel mensen aan de keukentafel... die misschien wel pro-Europese... Mensen aan de keukentafel... Nee, ik lul. Ik liep in een steeg. Een donkere steeg om 12 uur 's nachts na een avondje schaken. Er was geen keukentafel. Lul. Unies zijn die denken, nou wat overdrijft zo iemand nou? Ja, wat overdrijf ik? Hè? Oi, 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 wat overdrijf ik? Ik ga nog even door. Of sluit ik hem af? Nee, ik denk... Ja, ik ga nog eventjes door. Kijk, hoe het in elkaar zit. Hè? Hij had het over het Derde Rijk. En dit is een film. Een documentaire film. En die is in totaal 6 uur. Ik kan het echt aanbevelen aan een ieder om deze te gaan bekijken. Maar je zal het waarschijnlijk wel te veel tijd vinden. Sorry. Nou, we gaan even een stukje pak ik erbij. Ja, ik ga even kijken of ik wat leuk zie. En onderwijl zal ik even vertellen wat nou de scam was. Kijk, wat is de eerste? Oh, kijk, dit is 5, ja, bijna 6 uur. Ik pak hem maar even hier halverwege. Hele dramatische muziek zit erbij. Dit is een mooie. De Oestasja. Hier zie je wat oorlog inhoudt. Hè? Dit zijn mensen die zijn, ik denk dat dit Duitsers zijn of zo. Die zijn afgevoerd naar de Gulag, naar Siberië, de Gulag-archipels.
krijgsgevangenen. En die hebben ze dood laten werken. Fijne jongens, die Russen. Ongelooflijk wat hier gebeurd is. Hè? Wat Europa is aangedaan. Hè? Nou, dit waren de Russen. Ja. Er waren in de Tweede Wereldoorlog 4 leiders. Ja, ik kan zeggen 5 of 6. En de 4 belangrijkste, dat is Adolf Hitler. We zijn er. Adolf Hitler, Joseph Stalin, Winston Churchill en Franklin D. Roosevelt. Roosevelt zeggen wij. Het is ook een Nederlandse naam, hè? Roosevelt. Veel Nederlanders in Amerika. Nou, alle 4 stonden ze onder controle van het Vaticaan, van het pausdom, van het Romeinse Rijk. En wat in deze film gebeurt, is dat ze alle schuld geven aan de Joden. En dat is precies hoe het pausdom werkt. Dat zijn altijd de Joden. Die hebben alles gedaan. En die truc van de paus, dat de Joden hebben Christus vermoord, dat is een hele gemeene. Dus die Romeins-Universele Kerk, die heeft dus dat christendom overgenomen om die politieke positie in Europa vol te kunnen houden. En die verzinnen gewoon een eigen verhaaltje. En de Joden krijgen overal de schuld van. En in deze film van Adolf Hitler, The Story Never Told, wordt voor geen jota stilgestaan bij de rol van de paus. En toch is het een aardig idee om deze film te bekijken, want er staat wel degelijk een aantal dingen. In ieder geval is het zo dat in deze film het Duitse volk wordt vrijgesproken. En dat klopt ook. Die mensen konden geen kant op, die arme Duitsers. Ja, er zijn in Duitsland wel degelijk een hele hoop mensen geweest die het totaal niet eens waren met wat Adolf Hitler en zijn fijne pausenvriendjes allemaal aan het doen waren. Maar die zijn gewoon allemaal vermoord. Er zijn allerlei mensen die hoge posities hadden, wetenschappers, noem het maar op. Allemaal vermoord. Ja, dan weet ik het ook wel vol te houden. En die arme Duitsers. Kijk, een mooi voorbeeld van hoe dus de katholieke kerk iedere keer weer die Joden afzeikt. Dit is een artikel op Red Eyes Creations. Dat is een Zweeds radiostation of internetradiostation. Kan ik echt iedereen aanbevelen om hier eventjes te kijken. Dit gaat over een katholieke priester, een bishop, een bisschop. Dat is geen priester, maar is een bisschop. En hij gelooft dat de antichrist, dat die nog moet komen. En dat een jood zal zijn. Dus pas daarvoor op. Hè? Want punt 1. De antichrist, dat is de paus. Of zijn organisatie. Maar dat is de antichrist. Maar wat ze gedaan hebben, is dat ze het geloof, het paradigma, het dogma van het christendom, dat hebben ze aangepast aan hun eigen politieke agenda. Kijk, en dat was Jezus niet, hè? Want Jezus was geen politicus. En dat de Joden Jezus gekruisigd hebben, dat is niet belangrijk.
Want Jezus heeft zelf gezegd dat hij moest sterven. Ik kan het er nu bij pakken, maar dat zal ik niet doen. Dat staat gewoon, je kan het zo terugkijken. It is expedient for me to go away. Ik zal even kijken of het me lukt. Gewoon, als jullie heel even de tijd hebben, probeer ik het gewoon. Hè? For it is expedient for you that I go away. Ja. Dus dan weliswaar niet de officiële Bijbel, denk ik, maar... Ja, dat is niet de goeie. Die staat advocate. Dat klopt niet. Ik pak even de goeie erbij, hoor. Sorry. Hier. King James. Ja, hier is hij wel goed. Zie je even het verschil? Daar stond de advocate. En hier gaat het om. The comforter. Nevertheless, I tell you the truth. It is expedient for you that I go away. For if I go not away, the comforter will not come unto you. But if I depart, I will send him unto you. Dus Jezus moest dood. Hij moest weg. En hoe het nou precies gegaan is, daar gaat het niet om. Het gaat erom dat hij dood gegaan is, zodat hij het mogelijk, zodat hij ervoor kon zorgen dat de comforter, en dat is de trooster, dat die zou komen. En je moet dus niet zeiken over dat Joden Jezus gekruisigd hebben. En hij blijft er maar mee gaan. Even kijken of het lukt, filmpjes. Heb ik audio? Okay. Dit is natuurlijk reclame, dus ik kan ook wel even skip. Kijk, de katholieke kerk die heeft echt geld tekort. Jeetje, man. Moeten hele lange reclames. Oh, 10 seconden. Jeetje, wat duurt die reclame lang? Nou, zeg ja, op deze manier heb ik geen zin meer om te kijken naar dingen. Ja, precies, daar gaat het ook om. Ja, nou kan de sound aan. To have a chip inserted either in your hand. Are between your eyes. It's in the healthcare bill. I've read it. You have to have. Dat is een leugen. Waar hij hier over liegt. Dat gaat over een quotation. Hoe moet je dat zeggen? Een quote. Uit het boek Openbaringen. Waarin wordt gesproken over the mark of the beast. Dat is de markering van het beest. En die zit ofwel in de hand of in het voorhoofd. Dat heeft niets te maken met een chip. Want dat betekent namelijk alleen maar dat in Openbaringen staat voorspeld dat er een politiestaat gaat komen. En de medewerkers van die politiestaat die vallen uiteen in 2 categorieën. Dat zijn de mensen die daarnaar handelen. Die hebben dus de mark, het merkteken van het beest in hun hand. Want ze handelen conform het beest. En de anderen, die hebben het merkteken op hun voorhoofd. En dat betekent, ze denken zoals het beest. Heeft niks te maken met een chippie, man. But between your eyes or in your back hand, and in it is a whole plethora of information. It's got... Is Mr. Obama the Antichrist? No. He don't qualify. First of all, he's not a Jew. He has to be a Jew. And second of all, his office is in the wrong city. The Bible says that the man that does this will have his office in Rome, the city that sits on 7 hills. That's what the Bible says. I can't change the book. That's what it says. And also, it is the controlling factor of the finances of the old reconstructed Roman Empire, which now looks a whole lot like the European common market. Israel is going to bomb Iran. Israel is going to take out all of Iran's nuclear capabilities. They're going to do it. And it's going to look like that all of a sudden it's just all over. That's not the problem. The problem is this, that this brotherhood has made great ties with the folks over in Japan.
and the folks over in North Korea and the folks over in China. But they've also got something else. They are now prepared, and this is in the documentation here, that they are now setting the stage that they are going to go into the country of Pakistan, because Pakistan is a part of the Muslim Brotherhood. And if you got the mark in your hand, the scripture says that you're already automatically doomed, because you've become a subject of the Antichrist. And the Antichrist is a representation of the embodiment of the devil himself. Nou, ik stop hem even. Wat hij zei, dat is dat de antichrist volgens Openbaringen zijn zetel zal hebben in Rome. Nou, inderdaad. En wat hij dus zegt, wat het om neerkomt, dat als de antichrist, dat als hij verschijnt, dan zal hij een Jood zijn. Het hele punt is, hij is al lang verschenen. De antichrist is er al heel erg lang. En is Obama die antichrist? Nou, Obama, die staat onder controle van Jezuïten, van de Romeins Universele Kerk. Dus als de vraag is Obama onder curatele van de antichrist, dan is het antwoord gewoon ja. En hij is niet zelf de antichrist, nee. Hij heeft de mark of the beast in zijn hand. Want kijk maar naar wat Obama iedere keer doet. Hij handelt antichristelijk. Hij is doomed, Obama. En deze meneer, en dit is wel raar, want ik wil nu even zien hoe dat gaat. Even de audio uitdoen. Even kijken waar die vrouw dan de Hitler goed brengt. Even kijken waar ze zit. Jeetje man, hij loopt echt helemaal. Gaat we echt uit zijn dak. Ja, daar zit ze. Wat zit die vrouw daar nou? More than a nuclear explosion is missing the rapture. I fear not being with the Lord more than I fear the guns and the bombs of this old earth. We've got to understand it's about living for God. Brother Harper, now if we start living the way you're preaching, people will call us fanatic. Oh, please do. Oh, please do. Oh. Nou, geweldig. Even kijken hoe we dan hier nog. Ik denk dat. Hier ging het om. Dit is ook een mooie. Dit is van Nu Jij, dat kan je helemaal zien. Het gaat over een oma op een fiets in Zutphen. En ze valt een moslima aan om haar hoofddoek. En die oma wilde zelfs. Nou, voor deze zin klopt helemaal niet. Maar het is gewoon een of andere. Even kijken, een crime news. Hier is dat dan zelf. Hè? Even. Op internet is een video opgedoken van een oma op een fiets in Zutphen die een moslima aanvalt. Dat is fout Nederlands. Die een Mohammedaanse vrouw aanvalt om haar hoofddoek. Er was een oma en die zag een vrouw met een hoofddoek en die dacht dat is een Mohammedaanse. Dus ze viel die vrouw niet aan vanwege haar hoofddoek. Nee, ze viel haar aan omdat ze Mohammedaans is. En die zelfs van haar hoofd probeert te trekken. Ja, dat woordje die, waar refereert dat naar? Dat zal wel die hoofddoek zijn, maar dat kan natuurlijk ook gewoon die Mohammedaanse vrouw zijn. Maar ja, dat kan natuurlijk niet, want je kan niet een Mohammedaanse vrouw van haar hoofd proberen te trekken. Het andere zal wel moeten kloppen, maar het is erg slecht Nederlands. Dit meldt, wat is dat dan?
Oh, even kijken op de Dutch Turks. Ik doe er straks even erbij. Oké? Okay. Wat die Dutch Turks dan zegt. Moslima, ja. Het slachtoffer van islamofobie. Nee, dat is angst voor. Mohammedanen angst of zo. En ze was op weg naar een vriendin. Ze werd aangevallen vanwege haar hoofddoek door een vrouw op leeftijd. Tegelijkertijd werd ze verdedigd door 4 Nederlandse mannen. De Utrechtenaar stond te wachten op haar vriendin toen ze werd aangesproken door een vrouw op leeftijd die achter de bushalte over het fietspad langs fietste. De vrouw stoorde zich klaarblijkelijk aan de hoofddoek van een 26-jarige Musharraf en vroeg haar waarom ze een hoofddoek droeg. En wenkte de oude zich op het moment om verder te fietsen. De vrouw in kwestie ging volgens haar slachtoffer een keer over de Mohammedanisme. Ja, oké, okay, dan gaan we dus nu eventjes Hallo, starten. Ik ben trots op me, want ik geloof dat met al die aanslagen met IS. Rot op! Rot eens op! Begon die wet. Oprotten! Oprotten! Hé, niet pechen. Oprotten nu. Niet pechen. Ik ga de politie aangifte doen, wacht maar. Ik heb het allemaal opgenomen. Ik zeg alleen maar om behoefte te geven. Dat mag ik weten, ja. Daar komt het op neer. Nou, waar het om gaat, is dat die media van ons, die vertellen niet dat IS, dat is gewoon van de paus, hè. Want de paus die houdt van oorlog. En die vertelt alles altijd helemaal achter tevoren. En dan krijg je dus dat zo'n vrouw als deze vrouw, ja, die raakt helemaal van de kook. Want ze ziet niets anders dan dat iedere keer die Mohammedanen zijn. Terwijl die Mohammedanen, die staan gewoon op de salarislijst, of hoe noem je dat, de payroll. Die worden betaald door de paus. Die houdt iedereen voor de gek, die paus. Nou, en ik zal als laatste, dan sluit ik af. Dit is een kanaal van First Amendment Radio. En First Amendment is een Amerikaans kanaal. Dat zijn de amendments bij de Constitution van Amerika. En dat noemen wij de grondwet. En je hebt een Amerikaanse grondwet en daar hebben ze een aantal amendments op. Ik neem aan dat het rectificaties zijn of amendementen, misschien wel in het Nederlands woord. Toevoegingen. Verspecialiseringen of zo. Ik zal hem even naar voren halen, zo'n kanaal. Echt heel goed voor jullie als je er echt wat wil weten van. Zoals. Ik zal er eventjes bij pakken. Even kijken hoor. Waar moet dat heen? Hoe zal dat gaan, hè? Dit is een tekst van Wim T. Schippers. Zij hij weer een is mogelijk. Oh, zonder mens. Hij
zonder bruut geweld. Prachtig, hè? Zullen wij dan ooit waarderen wat onze schepper heeft besteld? Waar moet dat heen? Hoe zal dat gaan? Waar komt die rotzooi toch wel aan? Duidelijk, hè? Wim T. Schippers is niet de eerste beste dombo. Dus ook, ik laat hem even opstaan. Die pakt hij nog even bij, toch? Maar goed, dit is First Amendment Radio. En hier kan je dus heel veel zien. Dit is van Tom Fraes, moet je het uitspreken. Wij zeggen gewoon Fries, natuurlijk. Dat zal een Nederlands-achtige naam zijn. Maar het is Amerikaan. En dit is een review van Rulers of Evil. Dat is ook een heel mooi boek. En die andere is dus Romanism and the Information. Echt heel onderbouwd, onderwijzend. The Global Vatican is ook een prachtig boek. Geschreven door een Amerikaanse ambassadeur voor Rome. Dat is een Amerikaan en die werd dus aangewezen van... Jij bent de ambassadeur en je moet naar Rome. Die heeft een boek geschreven. En waarin die gewoon duidelijk maakte dat zowel de binnenlandse politiek van Amerika als de buitenlandse politiek van Amerika worden bepaald door de paus. Het Vaticaan. Even kijken waar die andere playlist staat. Hier misschien dan. Waar ik nou mee bezig ben. Oh, dat is deze, ja. Dat is de hele playlist. Ik ga hem nou niet opstarten. Hoor. Maar... Kijk, dan heb je dus echt Rome and Civil Liberty. En wie had het ook alweer geschreven? Dinges A. Wiley, volgens mij. Deze man heeft dus... Dat is echt geen rijke kerel of zo, hè? 76 uitzendingen gemaakt... Van ongeveer een uur per stuk. En de grap is dat het boek heet Rome and Civil Liberty. En hij heeft dus gezegd, ja, het is eigenlijk Rome or Civil Liberty. Maar dit is, ja, je moet er wel tegen kunnen. Het is een wat oudere man en af en toe wordt hij een beetje boos. Gaat hij zich opwinden. Ja, hier staat hij. J.A. Wiley's. Wiley is zijn boek, is zijn achternaam. J.A. Wiley's. Roman Civil. Dat is die apostrof S is niet van zijn achternaam. Het is J.A. Wiley. Dat boek is geschreven in de 19e eeuw. Kijk, en er hebben nog maar 70 mensen naar gekeken. Zou je best eventjes mogen bestuderen. En dan weet je tenminste waar het om gaat. Nou, en hier kan je ook altijd eventjes kijken. Is ook wel leuk. Dit is allemaal humor. Ja. Dit is het plaatje wat ik probeer uit te leggen. Ja. Dit is de slechtheid van de mens. Die komt uit het duister. En het eerste waaraan het zich opstak, dat was het uitverkoren volk van God. En rondom toen die dit dus waren, dan had je dus deze die kwam. En daarna kreeg je dus de onderwerpingskerk. En die kennen we wel, dat zijn de Mohammedanen. Wat ze dan onderwerpen, of een onderworpenen, dan noem je een moslim. Dat is gewoon Arabisch voor onderwerping. Dat is islam. En de universele kerk, dat snap je inmiddels wel. Hè? Dat is die man met die vissenhoed op zijn kop. Nou, als je dan even kijkt hier. Even kijken wat ik allemaal zit. Die is ook leuk. Even kijken wat ik meer heb. Want ik heb allemaal... Misschien zit hier wel.
kan nog veel meer vinden. Ja. Het is allemaal niet zo per se leuk of zo om al deze dingen te leren kennen. Maar het is wel beter dat je het kent. Want een gewaarschuwd mens telt voor twee. En ik weet niet of dat genoeg is hoor. Misschien moet een gewaarschuwd mens wel voor 20 tellen. Tegenwoordig. En dat we het niet meer zo makkelijk hebben als vroeger. Dat zou zomaar kunnen. Maar dan nog. Ja, we willen overleven. Of we willen eindigen zoals bijvoorbeeld de Duitsers geëindigd zijn. Of we willen eindigen zoals de Zuid-Vietnamezen geëindigd zijn. Oh, sorry. Of we willen eindigen zoals de Kroatiërs geëindigd zijn met de Ustasja. Bedenk goed dat in 1943 heeft de paus 700.000 burgers van Kroatië laten omleggen omdat ze niet katholiek wensen te worden. Dat is dus niet de inquisitie van 1300 of zo. Nee, dat is 1943. En niemand heeft het erover. Dus, even kijken of ik iets van humor kan vinden. Hier toch wel ergens. Ik heb toch ergens nog humor staan. Hier dan? Nee, ook niet. Nou, daar dan? Ook niet. Weet ik ook niet meer. Ik had ergens had ik humor, maar ja. Zal wel. Had ik ook niet. Oh ja, hier is dat hier. Ja. Oh. Deze, oké. Die heb ik nu even laten zien. Ik lees het even voor. Eigenlijk mag je niet lachen over 9-11. Want wij zeggen natuurlijk 11 september. Hè? Dat is niet... 9 is de dag, 11 is de... Nou, onzwaard, hè? Om wie lachen we eigenlijk? Dus mensen, echt allemaal ontspannen. Denk goed om iedere dag frisse lucht en op tijd naar bed. En niet te veel suipen. En zeker niet zoveel als ik. Ik ben kampioen suipen, weet je? Ik weet wat ik doe. Helemaal niet waar natuurlijk, maar... Doe maar alsof er met mij niks aan de hand is. Zorg goed voor jezelf. Kan je nog een keer naar me luisteren als ik weer zo'n vervelende uitzending hou. Dag lieverds.